De leidinggevenden van de verschillende recherches, die hebben dan vandaag ook aangegeven op de persconferentie vanuit de leiding van het Korps Politie Suriname welke resultaten er geboekt zijn geworden. Wij voeren nu naar de verschillende hoofden van de verschillende politieafdelingen die aangeven welke resultaten zij de afgelopen perioden allemaal hebben neergezet. En dankzij allemaal door de politie, maar ook door die samenleving. Ja, ik ben inspecteur Jean Kanté, Wido, inspecteur van politie tweede klasse, hoofd recherche West. Dit is onze aanhoudingsbeeld. U ziet het vanaf de maand mei tot en met 16 juli hebben we 9 verdachten aangehouden. En uit die 9 zijn er 7 in verzekering gesteld. Ik ga uit die 7 die in verzekering zijn gesteld 2 zaken belichten. Het eerste geval is 1 waarbij een verdachte, meneer, in drie nachten, een aantal auto-inbraken heeft gepleegd. De meneer heeft auto's die langs de weg stonden geparkeerd en 2 thuis bij 2 aangevers ingebroken en daaruit waardevolle spullen heeft weggenomen. Geld bij een van die auto's had de meneer een aantal gereedschappen, waardevolle gereedschappen. Parfum en dat soort dingen heeft die meneer weggenomen. Uit het onderzoek, na het bestuderen van camerabeelden, hebben we dan 1 verdachte in beeld gebracht. Die verdachte hebben we dan aangehouden. En na overleg met het Openbaar Ministerie is die meneer in verzekering gesteld. Intussen heeft hij ook een volmondige bekentenis afgelegd. Het andere geval is 1 waarbij we begin juli in een bar, een bardancing, een meneer DM. Die probeerde een animeerd dame te versieren. Die dame vond het niet zo leuk. En er ontstond op een gegeven moment een woordenwisseling tussen die twee. En een security guard die ter plaatse was, die is geweest om partijen uit elkaar te halen. En hij kreeg mot met MB. MB haalde dan een vuurwapen tevoorschijn. En de security guard heeft dan een schot opgelopen in zijn rechterbeen. De menigte begon toen uit die bardancing te rennen. Een meneer heeft een barsmond opgelopen op zijn hoofd. Een andere heeft een slag letsel opgelopen aan zijn grote teen. Na het schot is het wapen gevallen. En een van die meneer MD was daar met een groep. En een man uit zijn groep heeft het wapen opgepakt. En heeft bij die ingang 2 schoten afgelost. We hebben dan MD en dus in totaal hebben we dan 4 mensen aangehouden in deze case. En uit die 4 zijn 2 in verzekering gesteld. Na overleg met het Openbaar Ministerie. Ik ben inspecteur van politie tweede klasse Ramlal Ashokumar, hoofd van recherche regio Oost, als ook coördinator van de stootgroep Oost en Unibio KPS. De afdeling recherche Oost heeft van 1 mei tot en met 15 juli 2024 22 strafbare feiten geregistreerd. In verschillende zaken zijn er 24 aanhoudingen geweest. Van de 24 aanhoudingen zijn 19 in verzekering gesteld en 5 na te zijn gehoord geen gezonden. Enkele van de zaken die ik wil belichten betreft een aanhouding
van 3 Brazilianen in de maand mei. Deze Brazilianen zijn betrokken geweest bij verschillende beroepingen achterland. Bij aanhouding van 2 in het lavagebied zijn er ook een beschoten wapen, een pijlsvuurwapen en 2 kogelwillende vesten in beslag genomen. De derde is aangehouden op stalkercijfer na positief te zijn herkend door een alerte politieman. Hij is ook in verzekering gesteld. In deze zaak zijn er in totaal 6 Brazilianen aangehouden. Zij maken deel uit van een roepersbende die verschillende beroepingen hebben gepleegd. Op 20 juni zijn er 3 manspersonen in verzekering gesteld nadat zij aangehouden op postreductie met in hun bezit een hoeveelheid ruwgoud. Op die dag was er een beroeping in het Nassau-gebied waarbij een hoeveelheid ruwgoud was weggenomen. Het onderzoek is gebleken dat deze 3 verdachten die beroepingsscanner in hebben gezet en zelf met het ruwgoud vandoor zijn gegaan. Uit het verder ingesteld onderzoek in het gebied zijn er ook 3 automatische schouderwapens aangetroffen. Het gaat om AR-15 wapens met scherpe patronen en ook 2 kogelwillende vesten. In deze zaak zijn er 2 militairen door de militaire politie aangehouden en ook in verzekering gesteld. Het goud, ongeveer 3 kilo, dat in beslag is genomen, is overgedragen aan de afdeling fraude voor verder onderzoek. Verder moet ik u aangeven dat het gemengd team bestaande uit Unidio KPS, Stootgroep Oost, Recherche Oost en medewerkers van KPA ook aanhouding heeft verricht. Het gaat om 49 verdachten die zijn aangehouden. 33 van deze verdachten zijn ter zake overtreden wet voor de openbare aangehouden. Bij hen is er een hoeveelheid ecstasy, hash, cocaïne in beslag genomen. De aangehouden verdachten, de aangehouden verdachten die zijn overgebracht, zijn terug te zien. Dit zijn de verdachten die zijn aangehouden en overgedragen. Ik ben inspecteur Erik Mokrooy, hoofd recherche midden. Periode 1 mei tot en met juli hadden wij 27 aanhoudingen, waarvan 4 naar verhoor zijn heengezonden en 23 in verzekering zijn gesteld. Het gaat om strafbare feiten van verschillende aard, inbraken, beroevingen, diefstallen van de verschillende resorten binnen regio midden. Ik ga 2 spraakmakende zaken kort belichten. We hadden de vorige week aan de Gobadanweg op Klaal. Het was in de ochtenduren toen een man vlak voor zijn poort beroofd werd van zijn geld en sieraden. Er is inmiddels een groep in beeld gebracht, een groep verdachten. 1 is niets aangehouden en de rest volgt spoedig. We hadden in de maand mei een roofoverval op een supermarkt, klaar lichte dag. Het ging om 2 verdachten, beide zijn in beeld gebracht en dat heeft geleid tot opheldering van nog meer roofovervallen in het gebied. Dus er volgen sowieso nog meer aanhoudingen waarvan u
zeker zal horen bij de volgende persconferentie. Ik ben inspecteur Denham, hoofdrecherche Paramaribo. Vanaf mei tot heden hebben wij 48 aanhoudingen gepleegd, waarvan 34 in verzekering zijn gesteld. We hebben in totaal 40 zaken opgehelderd van verschillende aard. Daarvan ga ik 2 met u belichten. In de maand juni zijn 2 criminelen een winkel te Sofia binnengestapt. Op een onbewaakt moment werd de winkelier en haar zoon overmeesterd door deze 2 criminelen, waarvan 1 gewapend was met een vuurwapen. Ze maakten telefoons, geld, sigaretten en andere goederen buiten. Van deze beroving gingen er beelden viraal op social media, waarop duidelijk te zien was hoe de 2 criminelen de winkelier en haar zoon overmeesterden en beroofden. Op een gegeven moment heeft de winkelier kans gezien om een schaar te pakken en daarmee enkele steekverwonden toe te brengen aan een van de overvallers. Deze zaak werd overgedragen en via beeldmateriaal zijn die 2 daders in beeld gekomen. Ze werden snel samenwerken met RBT ingerekend en ze hebben een volmondige bekentenis afgelegd. Beide zijn in verzekering gesteld. Vorige week is de beruchte winkeldief aangehouden na informatie dat hij zich schuilhield in het district Para. Het is namelijk zo dat deze verdachte het de gewoonte had gemaakt om winkels binnen te stappen en op een onbewaakt moment waardevolle goederen weg te nemen, zoals telefoons, dierentassen, slippers en andere spullen. Bij zijn aanhouding heeft hij ook volmondige bekentenis afgelegd en intussen hebben we 8 zaken tegen hem lopen. Hij is ook in verzekering gesteld. Hier ziet hij een paar van de verdachten die zijn aangehouden in de periode mei tot heden. Wat 372 wil zeggen beroving, dat ze zich schuldig hebben gemaakt aan beroving en 371 is inbraak, woning inbraak. Ik ben onder inspecteur van politie BD, afdelingshoofd RBT West. Ik ga samen met jullie enkele zaken sharen met betrekking tot aanhouding gepleegd in het in regio West. Verdachte SS. Deze verdachte is tijdens onze reguliere werkzaamheden aangehouden ter zake illegaliteit. Tijdens het onderzoek is het naar voren gekomen dat deze verdachte gezocht werd in Guyana ter zake moord. Hij is later nadat wij klaar zijn met onze onderzoekingen overgedragen aan de politie van Guyana. Verder, verdachte SM ter zake openlijke geweldpleging. Verdachte BS ter zake kwalificeerd diefstal
verdachte MK, zware mishandeling, deze verdachte MR is aangehouden ter zake poging verkrachting, feitelijk aanrading. Deze verdachte, C.V., hij is een visser, op zondagavond 9 juni was hij bezig met een collega vissers te borrelen. En op een gegeven moment zijn die twee in een worteling geraakt, waarbij deze verdachte een mens hij nam een mes en hij begon zijn collega enkele messteken toe te brengen. Hij is kort tevoren in de vroege ochtend aangehouden en overgedragen aan de instantie die hiermee belast was met het onderzoek. Mijn naam is Bergwijn Orlando. Ik ben chef van dienst, tevens op een operatiecommandant van Torior, operatiecommandant van RBTU. In de maand mei tot juni hebben we 11 aanhoudingen gehad. Van die 11 aanhoudingen ga ik er 2 belichten. Hier hebben we de verdachte ter zake WPM aangehouden. Hij is student. En deze verdachte had bij zich in een rugtas cocaïnebolletjes met een gewicht van 3 kilogram. Hij werd ter zake aangehouden, overgedragen aan de narcotica brigade en is intussen in verzekering gesteld. Deze zijn de andere verdachten die we ook hebben aangehouden, maar ik ga maar 2 belichten. Deze verdachte werd ter zake moord aangehouden. Hij is een Braziliaans en hij zat met een ander man persoon van Braziliaanse komma te borrelen. Op een gegeven moment raakte ze verwikkeld in een woordenwisseling. De verdachte trok een vuistvuurwapen en schoot gericht op een slachtoffer. Het slachtoffer kwam te overleden ter plekke. Maar door contact op tijden van de leden van RBTO's hebben we deze man kunnen aanhouden. Dat wapen is in zijn bijzijn gevonden en de volgende dag werden ze overgevlogen naar Paramaribo en overgedragen aan Recherche Oost. Deze verdachte werden tijdens een operatie Villa Brazil aangehouden, laatst gehouden operatie. En ze hadden in hun bijzijn 3 kilogram hash. Ze werden aangehouden door leden van RBT Oost in samenwerking met anderen. En ze werden ook overgedragen en in verzekering gesteld. Dan gaan we gelijk naar de prestaties van RBT midden. Over de maanden mei, juni, periode 1 tot 12 juli. We hebben in totaal 39 aanhoudingen gehad in 31 afzonderlijke zaken, waarvan 4 in samenwerking met andere afdelingen. Mag ik de verdachte in beeld?
over de maand mei hebben we 15 verdachten aangehouden in 11 afzonderlijke zaken, waarvan 3 in samenwerking met andere afdelingen kunnen doorgaan. We hebben ter zake, je ziet dat, moord, doodslag, hebben we samen in samenwerking met afdeling kapitale delicten 7 aangehouden gehad. Later zal chef Kadi kort belichten in deze case. 7 aanhoudingen hebben we in deze case gehad. Je ziet de verdachte in beeld. Zedendelicten. Van de 39 aanhoudingen, als ik een specificatie maak van de aanhoudingen naar strafbare feiten, hebben we ter zake beroeving, hebben we 6 aanhoudingen. Moord, doodslag heb ik al aangegeven, 7 aanhoudingen. Zware mishandeling hebben we 5 aanhoudingen. Openlijke geweldpleging 1, bedreiging 3, oplichting 1, inbraken 7, diefstal 4, heling 1, vernieling 1. Overtreding wetverdovende middelen 2, overtreding vuurwapenwet 3, zedendelicten 4, verzet wederspannigheid tegen ambtenaar in de rechtmatige uitoefening zijn het bediening 1. En doorgaan. In juni hebben we 16 aanhoudingen gehad, waarvan 5 in 15 afzonderlijke zaken. In juli, in periode 1 tot 12, hebben we 8 verdachten aangehouden en 5 afzonderlijke zaken, waarvan 1 in samenwerking met andere afdeling. Dit waren de beelden van die 39 verdachten die zijn aangehouden. Tot slot wil ik de gemeenschap bedanken voor de bijdrage die ze tot nu toe geleverd heeft tot aanhouding van enkele van de verdachten. Natuurlijk in de toekomst verwachten we meer informatie vanuit de gemeenschap om verdachten die voortvluchtig zijn sneller binnen korte tijd aan te houden. Aan de voortvluchtige verdachten, ik ga niet vragen dat ze zich aanmelden, maar we komen jaren. Vuurwapen gevaarlijk of niet, we komen jaren. Wij zijn met een serieuze zaak bezig om het land veilig te maken. Ja, of dat veilig toeven moet zijn. Dus we gaan ervan uit dat u heel serieus omgaat met het gegeven van daarnet. Mijn naam is Abdul Lekraak, inspecteur van politie derde klasse, hoofd RBT Paramaribo. Ik wil 2 zaken even snel belichten en daarna gaan we naar onze PowerPoint presentatie. Op 28 mei zijn de verdachten PM en AV aangehouden door RBT Paramaribo. DNV heeft informatie gekregen met betrekking tot een wapendeal. Uiteindelijk heeft RBT Paramaribo dan de informaties uitgewerkt. En uiteindelijk is dat dan tot resultaat dat we 2 verdachten hebben aangehouden en een AR-15 automatisch geweer. Op 6 juli kreeg RBT Paramaribo een melding van de Command Center dat er een slachtoffer een schotverwonding heeft opgelopen aan zijn borststreek en natuurlijk daardoor is komen te overlijden. Door kort dat optreden van RBT Paramaribo is de verdachte daar aangetroffen, aangehouden en overgedragen natuurlijk aan de afdeling die verder belast is geweest met het onderzoek. Mensen, jullie zien het, er zijn te veel aanhoudingen, dus we gaan snel eroverheen.
Dat was van mei, nu gaan we over naar juni. Jullie zien daar geschreven, IV, dat betekent dat die verdachte in verzekering is gesteld. En HH, dat betekent dat die verdachte heen is geschonden. Dan gaan we over naar juli. Dat was het, mensen van RBT Paramaribo. En van hieruit wil ik tot slot ook een collega van Oost ondersteunen. Mensen, we vragen niet om aan te melden. We gaan jullie komen halen. Ja? Dus zorg ervoor dat je niet in de fouten gaat. 7 aanhoudingen verricht. 2 van die verdachten die zijn daar gegaan met de bedoeling om in te breken. De eigenaar kwam thuis en hebben ze direct overvallen en vastgebonden. En waardoor hij ten gevolge van verstikking is overleden. De 2 verdachten hebben volmondig bekend. Dit zijn de aanhoudingen door kapitale delicten. In de maand mei, 16 mei, hebben 3 broers de Goliath bij een groot kamp of een possessie hun oom mishandeld, ten gevolge waarvan hij is overleden. Het gaat meer om dat die broers hun machine op een zodanig plaats had geplaatst. En die oom was niet eens daarmee. Er is een woordenwisseling ontstaan, waardoor dan die is uitgemaakt in een vechtpartij en die man is overleden. Dus is een van die verdachten. Dit is de tweede verdachte in die zaak. En dit is de derde verdachte. 23 mei is er een inbraak gepleegd bij de resort van Livorno. Bij een tropical resort, waarbij een aantal televisietoestellen zijn weggenomen. Een deel van die televisietoestellen zijn terecht. Dit is een van die verdachten. Tweede, ja. Dit is de aanhoudingen van juni. En dit is ook van hetzelfde feit van daarnet. Deze ook van hetzelfde feit. Dit is dan de verdachte in de zaak van Lemmetjesstraat, waar een mevrouw haar dochter niet hebben mishandeld. En die moet zijn overleden. Het is een zaak van Ashley, waarbij een Cubaan een andere man heeft mishandeld, wat ter gevolge waarvan hij is komen overleden. Dit is ook een verdachte van moord aan de Selimastraat, waarbij de man een andere man met een plank heeft geslagen en die man is na een dag in het ziekenhuis overleden. Aanhoudingen van juli. Dit is
even. Dat is de vermissingszaak van Lieder, waarbij een meneer Ezaan vermist was. En uit onderzoek is gebleken dat de man bij een roofmoord of een roofoverval is vermoord en begraven ergens in het district Parra. In die zaak zijn twee verdachten aangehouden, dus de tweede, derde en dit is de vierde. Dit zijn de aanhoudingen van 1 mei tot en met juli, 12 juli. U ziet daar op tafel een x-aantal vuurwapens die door onze eenheden in beslag zijn genomen. En de opmerking die wij willen maken is dat dit een greep is uit de vele in beslagnames. Dus er zijn veel meer illegale feestvuurwapens dan er feestvuurwapens in beslag genomen, waarmee er dus strafbare feiten zijn gepleegd. En conform natuurlijk de gebruiken bij strafvordering onderzoek, zal er onderzoek worden verricht op deze wapens in hoeverre zij betrokken zijn geweest bij mogelijke strafbare feiten. Elk wapen, illegaal wapen dat in de samenleving is, is eigenlijk één te veel. En de politie zal dus hun acties, de verschillende roadblocks, de verschillende controles, op de controleposten, maar ook tijdens de surveillances, specifiek letten op dit soort zaken. Allemaal gericht op, laat zeggen, het preventief beleid van Korps Politie Suriname. U zult ook gemerkt hebben dat er verschillende interventies worden gepleegd en strategieën zijn uitgewerkt om, laat zeggen, de slagkracht van de politie en de veiligheidsdienst te vergroten. U zult gemerkt hebben dat er ook meer politie over straat is. We hebben 271 politieambtenaren opgeleid. Die hebben de opleiding succesvol afgerond en die zijn direct beschikbaar gesteld voor de operaties. Wat wij willen benadrukken, en ik weet dat dat speelt, het wordt gezegd in de samenleving, er zijn uitdagingen. De politie die heeft uitdagingen, maar we doen het met wat we hebben. U ziet de collega's, die heeft de resultaten gezien. De collega's zijn gemotiveerd. Wij zijn gemotiveerd, de teams werken samen, nauw samen en u merkt de resultaten. We zijn er nog niet, maar wij zullen niet slapen, wij zullen alle interventies plegen om Suriname veilig te maken. U merkt het ook, de resultaten zijn eigenlijk afhankelijk geweest van andere strategieën, het dadergerichte aanpak, maar ook analyses en informatie van de samenleving. Ondanks alle uitdagingen gaan wij als politie, als Korps Politie Suriname door, samen met alle veiligheidsdiensten, om Suriname veiliger te maken. Dit kan je automatisch vuren en semi-automatisch. Kaliber is een 556. Dit zit er zo in. Lessenhaalspatroon. Dit, ik denk in het achterland, hè. Dit was voor die andere collega's. Ja, wij doen alleen opslag. Ja. Hier hebt u een normale pistool met een lange patroonhouder. Is normaal 9 mm. Nee. Ja, dit kan je gewoon in de winkel halen. Vandaar dat het zo makkelijk te verkrijgen is. Hier heb je enkele munitie. 9 mm. Dit is kaliber 12. Gebruikt men voor die jachtgeweer. Ja, dit is een oorlog. En dit is een revolver. Nou, over straat vindt men alles die geworden. Ik gebruik 38 special. Ja,
Dit is een normale jachtgeweer. Het is gewoon een beetje mooi gemaakt. Gebruik kaliber 12. En het zijn drie schoten. Dus je kan drie patronen erin zetten. En het is semi-automatisch. Dus je gaat één keer spannen en dan ga je alles in de schieten. En ze worden ook in de net. Jawel. Ja, het is bedoeld om te jagen, maar men jaagt anders ermee.